ik wacht op die man altijd, want anders heb ik niks te doen. Dus, Dat is dit is net een was de vaste champignons aan het snijden. Dit is vaste prik, ja. Oké. Dat is ook vast te spreken. Champions nee. Ja. Want hoeveel eenmaals champignons moeten er vandaag gesneden worden? Ja, vandaag 3. 3. Ja. En die gewoon als bijlage in de saus voor de biefstuk. Wat ze niet maar kunnen bedenken. Oké. Ja. Is dat slecht toch? Och, die steden me te Kijk nou even. Daar was ik net op het richten van voor blieft het slechter. Kunt er slechter naar binnen. Iets wat ook over gesproken wordt, dat was het biljarten. Want jij hebt gewonnen of verloren? 8-0 gewonnen. Kijk, wanneer was dat? Gisteren. Gisteren. En was het oud of toes? Was oud. Waar moest je heen? Nou, heel. Oh, dat is nog te doen. Ja. Ja. En, Prima. ja, en op welk niveau acteert jij? Oh, niet zo. En Maar we één hebben wel 5 gemiddeld. 5 gemiddeld? Ja. Dus dat zijn 5 carambols achter elkaar? Ja. Oké. Ja, dan kan de rest in de tussentijd wel een pilsje drinken, of niet? Ja. Ja. Hey, en hoe lang kom je al heen? Dat weet ik eigenlijk niet. Heel vroeger kwam we al hier. En wat is heel vroeger? Ja, dat is 20 jaar geleden ook al. Oké. En je woont even vlakbij? Ik ga nu neer. Maar Nee. ik kom van die raten. Oké. Maar er zijn toch wel meer cafés te bedenken waar ze dan kent kon zetten? Of vergis ik me dan? Maar hier is meestal het smalste koffie, ja. Ah, oké. Dus het is een soort van het tweede woonkamer geworden. Ja. Ja. En jij zit ook aan de stamtafel. Even met deze meneer hier te beginnen. Moet ik even gaan zitten? Maar, Ja? zo wordt het niet anders. En wie ziet jij hier terechtgekomen? Op een fiets. Met fietsen. Ja, we fietsen al jaren samen en dan... Oh, je ziet fietsmaatjes. Ja. En dan is vrijdagsmorgens meestal hier de koffie om 10:30. En hoeveel kilometer heb je er dan op zitten in dit geval? In dit geval geen. Oh, dus Ik vond het verstandiger om met 4 wielen te gaan vandaag. Oké. Ja, want ik zie aan de vlaggenboete het wijd hard. Dus, En we hebben net afgesproken dat we ons geen pin gingen doen. oké. Ja, ik denk al... Al de wies genoeg om dat nimmer te doen. Oké. En waar kent je elkaar van? Hoe kennen we elkaar van? Dan ben ik geen meer. Ja, via vroeger vrienden van oom. Ja, via En vrienden, toen gemeenschappelijke tennissen, vrienden. en toen kaarten en toen biljarten enzovoorts. Oké, biljarten, doet je dat nog steeds? Ja, Met hem? nee, Nee? tegen hem. Tegen. Oké. Ja, we moeten vrijdagmorgens hier zien voor de uitslagen uit te wisselen. Ja, ik huurde het, ja. Huurde ik de man achter de bar net zeggen dat hij vandaag nog moest gewoon biljarten? Wat hoorde je ze goed zeggen? Het is nu net 10:30 geweest. Hoe laat speelt zich dat af? Als het goed is, beginnen we om 1 uur. Aha. En ik ben om 4 uur aan de beurt, als dat nog heet. Oh, dus de beste inbreken. dan nog om 1 uur Ik door? moet om 1 uur door zijn. Ik moet 1 partij leiden en 1 partij spelen. Oké. En wat helpt dat in, Leiden? Scheidsrechter. Hebben ze door scheidsrechters Ja, van nu? ik kan tot 10 tellen. Dat er geen mensen het veld oplopen? Of, Ja. Ja? Ja, Dat is een soort van VAR eigenlijk. ja. En Oké. ze kunnen best fanatiek zijn, dus... Op welk niveau is dat? Nou, wij spelen dan hoofdklasse, maar het stelt eigenlijk bij deze boot niet veel voor, zeg maar heel eerlijk. NTO, hè? En Theo staat nooit te oud, hè, dus daar mogen we wel mee doen. Oké, dan ben je een van de jongste. Ik ben, ja, met van de jongeren. Is er dan ook nog... waar is trouwens die wedstrijd? Vandaag? Dat is in Unum, tegenover de kerk bij Hoebe. Oké. Ja. Dat is vergelijkbaar met dit? Bruin café? Ja. Kunt ze een beetje geen wegrestaurant, gewoon café-restaurant met een hotel. Oké. Hey, en is er dan ook nog iets van alcohol in het spel? Dat is eigenlijk de hoofdzaak.
Oh, maar ik dacht... Dus We gewoon onder het motto biljarten. Oké, dus eigenlijk is de bond NTO ook hetzelfde als NTZ. Ja. Nooit te zaad. Nooit te zaad. Ja. In het beginnen. Ja, die doen binnenkort fuseren, die twee bonden, heb ik Ja. begrepen. En wanneer ben je dan toes waarschijnlijk? Ja. Het ligt er al wie lang dat het kaarten er nou doet. Maar... Dat is ook... Nee, om een uur of 8, 9, normaal gesproken. Oké, Ja. ja. En dan komt zich toes en dan zien ze dan ook blij dat zich... Meestal zijn ze niet toe als ik toes kom. Ah, Dus dat is ook wel fijn. oké. Dus dan lees ik om 9 uur in bed of zo. Dan ga je direct naar bed, denk ik. Ja, Wat een leven. ja dat is als ze bij NTO speelt. Ja. Dit is trouwens wel een van de leukere dingen aan het horecavak, toch? Dit is een van de leukere dingen, joh. Zo was het vroeger altijd, hè. Zo was het vroeger altijd, dat vindt ze niet veel meer op veel plaatsen. Nee. Nee, dat is... nee. En wat hier gezegd wordt, dat blijft ook hier, hè? Ja, als we de deur, wat gaan ze de meesten al vergeten, dus... Die komen ook niet, dus. Ja. En er zit toch, want die mevrouw die huurt bij jeugd, hè? Nee, Marilou. Marilou. Ja, want je komt samen binnen, hè? Ja, ja. Ja, wat ziet je van elkaar? Wat zijn we van elkaar, Marilou? Marilou. Vertel door ook eens, schat. Ja, dan weet je dat ook met een Vriend en vriendin. Oké. Maar krijg je iets mee van wat die mannen zo uitkramen of lees je echt dat Ja. tijdschrift? Ja, Oké. ik kom hier om te lezen meestal. En laat ik gewoon maar even babbelen. Ja, oké. Bemoei je dan niet meer wat ze zeggen. Maar je vindt het wel gezellig? Ja, Ja? ja. Oké. Ik vind het wel gezellig, ja. Hey, ziet je nou compleet of missen we nog mensen die normaal gesproken... Normaal Zo, veel. maar Nog wie? één. En al die staan. En Alois, Alois. daar hoeven we niks te zeggen. Oh, maar ja, jammer. goed, het is geen weer voor te fietsen. Dus de eerste dat wordt Wiel Ja. en de En Alois. Alois. Ja. Alois. Alois. Oké, en waarom hoofdnemers dan wat te zeggen? Die heeft heel veel te vertellen. Altijd. Altijd. Dat is ook nog lastig, joh. Die maakt veel mee. Daar maakt je heel veel met. Ja? We komen al een klein beetje vroeger, dat we ook wat kunnen zeggen. Dat rekenen. Aan wie er is. Oké. Maar dat kan dus zien dat hij hier dadelijk nog binnenvalt. Dat kan nog zien, maar dan moet er toch gewoon komen, denk ik. Oké. En Wiel, dat kan nog wel komen, ja. En dan Dan heeft- zijn ze compleet. Nou, vroeger worden het er meerdere, hè? Maar dat is een beetje een uitstervend ras. de stamgasten. Ja. Ja. Vroeger kwamen we naar de krant lezen, Outremund en Heel en weet ik veel weer Horn, Roggel. En dat zat helemaal nog 6, 7, 8. En door Mario was de kleuterjuf, die moest de zaak in de gaten houden. Kleuterjuf was Ja. echt. Ja, dat was echt nu, dik. Ja, ja. Ja? En als dan de. Prinses. Mooi. Oh, kijk toch! Oh! Nou! Ik bedoel, met zo'n weer was de zonnebril allemaal vreten. Ja, dat is alsof er een filmster binnenkomt. Ja, ben je nou? Ja. Kijk, nu ben ik vrij. Ah ja. Ja, dat hoop ze. Ja, dat is Al zo snel giert het. Ja. Dicht komt ze binnen en eerst direct Ja, gevlogen. ja. Ja, dan wordt het rijk dan. Oké. Weet dat? En wat ziet je van elkaar? Maar ja, Officieus. ja, eigenlijk niks. Hè. Ja, eigenlijk wel heel veel en niks. Officieus is schoonzus, dat is even voor mij. Ja. Officieus. Officieus, ja. Oké. Ik ben niet getrouwd. Nee. Oké. Kijk, misschien nog ooit gebeuren. Dat zeker opnemen, hè. Dat moet misschien ooit gebeuren. Oh, dat kan nog tegen hem gebroek weer. Ja, heel zeker. Ja? Oké. Want, Dat jij het goed. ja? Want denk ze dat ze misschien ooit nog een Soes kinderen gaan trouwen misschien? Nou, dan moet ik me een ander zoeken. Ja, anders wil ik absoluut niet trouwen. Hè? Nee. Nee. Oké. Maar we zijn toch al bijna 30 jaar bijeen, dus het zit wel goed. Alsjeblieft. Ja. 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 Ja, dat zit wel goed. Kent zich dat beamen? Jawel. Ja? En ik Ja, heb ook een ja, ja, schoonzuster.
Ik heb echt ook een schoon. Officieus. Ja, die je altijd als een filmster binnenkomt. Ja, Met een... Oké, het echt familiebedrijf. echt familiebedrijf, ja. Ja? Ja. Dus die best in de café opgegroeid, min of meer. Die boven geboren. Die kamer daar. Oké. Waar ik niet bij hem, ja waar ik wel bij hem, maar dat weet ik niet meer. En Dat hebben ze me kwijt gemaakt. Oké. En tot hoe laat moest ik nou? Wanneer is voor dich feierabend? Nou, niks aan wie druk dat het straks. Gisteren moest het ook werken tot 4 uur. En ik meen dat het tot 9:30 is geweest. Dus Of zo gaat, joh. die pech kan het wel eens hebben. Ken maar Of die eens. pech met de deur met het gans overgaan. Maar dat is dus dat huur bij het vak? Ik vind van wel, maar ja, dat is natuurlijk, kunt natuurlijk niet altijd doen. Maar eigenlijk, als ze er eenmaal bus en nu ze de druk is, ja, laten ze die toch niet in de steken van.